Kijk, we wielen loeien en rubber schoeien. Sorry dat ik jullie moet storen bij Louise, maar er komt een pijpmelding cousin. Wat heb je? De Joker is gesignaleerd. Hij gaat richting Gotham's centrale bank. Wacht eens even, en ik dan? Als Batman en Robin samen op missie gaan, dan wil ik ook mee. Die Jokerbus is extreem gevaarlijk, Redbird. Misschien moet je deze maar even laten schieten. Maar je hebt me daarnet toch gezien? Zag je die move van me niet? Ik ben er klaar voor. Dat was maar een spel. Dit is anders. Maar ik ben Robins auto. Het is niet eerlijk. Ik zou met ze mee moeten.